Goedemiddag en welkom bij Joert. Woningcorporatie Woon Friesland die gaat ervan uit dat de Antillenflat in Ljouwert steen blijft. Van de galerij van Antillenflat in Ljouwert, die 3 weken vriend Delstwatte, wordt ik Joert het werken. Alle fjouwenlagen worden hielden op voorthellen en ook de balkons op de orenzijde worden onderzocht en als het nodig is, sloopt. De omjouwing wordt onder het werkleer is 24 uur dijs bewaakt. De inzet is dat de flat, die in de jaren 60 gebouwd is, weer opknapt wordt. Ik denk dat alles op zich moet zijn om te zorgen dat dit markante, mooie flatgebouw mensen altijd met plezier gewoond hebben, dat we dat in stand houden. Nevens Woon Friesland wordt het al gauw 6 mannen voordat de bewoners definitief waarom kunnen naar haar flat. Een 42-jarige inwoner van Minnesgeer maakt 2 jaar de cel in voor het veroorzaken van een dodelijk ongeluk. Bij dat ongeluk, verleden juni, kwam een echtpaar van 28 en 29 jaar uit Ljouwert om het leven. De Minnesgeerster hier ecstasy, cannabis en GHB broekt en dat het nevens de rechtbank zijn rietgedrag negatief beïnvloedde. Verdachte heeft onder invloed van verdovende middelen zijn auto bestuurd en vertoonde daarbij volgens verklaringen van andere weggebruikers onverantwoordelijk rijgedrag. Eén medeweggebruiker gaf aan dat ze ver achter de auto van verdachte bleef omdat zij zijn rijgedrag niet vertrouwde. De advocaat van de Minnesgeerster overwaagt het sterk om in hege beroep te gaan. De provincie had greenlicht voor de nieuwe fusiegemeente de Friese Meren. Het dorpen Haskedieken en Nijbregen had lange tijd bezwiermakkertje in de plan, maar zonder succes. De nieuwe gemeente bestaat uit Kastelaan, Gastelaan-Sleert en Lemstelaan. De dorpen Haskedieken en Nijbregen woon ook onderdeel uit mijntje van de fusiegemeente, maar dat gaat net tro. De plakken weer opname in de gemeente Jereveen. Ook al had er bot verzet west in deze indeling. Zij hebben onjoegen wat hun bezwieren binnen. En wij hebben vervolgens onjoegen waarom als wij van bedenken binnen dat die grens logischerwijs, natuurlijk en ik vanuit het nodale principe daarin moet. De werindeling moet nog wel goedkeurd worden door de Tweede Kamer. Het Diepenmeer Ministerie gaat net in beroep in de vrijspraak van een 39-jarige man uit Grens voor het verkrijgen van een 13-jarig famke. De zaak speelde bij Eerstrum in 2006. De man werd jette veroordeeld tot 2,5 jaar celstraf voor het verkrijgen van het 13-jarige famke. In eigen beroep sprutst het gerechtshof de man vrij. Justitie verwacht dat het bewijsmateriaal in een beroepszaak bij de Hengerie net oors beoordeeld worden zal. Een 22-jarige jouster die op zijn computer bennenporno stien hier, bleef nog 30 dagen langer verzitten. De man had als leraar op de Van Clevenskwallen op het Jereveen en als voetbaltrainer bij SC Jouren zo'n 300 foto's maken van jongens die het onder de douche stenen. Begin maaien wat de man aanhouden. Het zal net een heel soort hutrainers hoe komen. Op je training onvallen worden door een moezebieter. Jappie Dollar van Waskemar, die maken het mij. Vlienenwieke Snijn, Maarsbedierd is Dollar onder het hutrennen in het Blauwe Bosk, tegen bij zijn wemplak. In Samarinien werd er onvallen door een moezebieter die er een klap op holle jouwt. De roofvogel had nu elke dag een nest in het bosk en wil zijn jong beschermen. Jappie Dollar is botskrokken van de onval en had ik meerdere flinke skrammen op zijn holle. Door in zijn hand te klappen kan er uiteindelijk de moezebieter voortjijen. Er wordt het werken onder de heiligverklaring van pater Titus Brandsma. Dat zei het prior-generaal Fernando Milan Romeral. Dat is de hoogste baas van de Karmelieten in de Wraad. De prior-generaal is in Balzert op uitnodiging van het Titus Brandsma Museum. Vanmorgen bracht er een bezoek aan de plaats dat Titus Brandsma in 1881 ben is in Oegekleester. Well, to tell you the truth, I am very touched because this is a very normal place, but for us it's a very important place. I have seen this house many times in books, in pictures, in films. Pater Titus is in 1984 door de paus zielig verklaren. De Karmelieten zetten haar nou ik bot in om hem heilig verklaren te krijgen. Dan moet er eerst wel een wonderplak voor hebben, dat taskreun wordt aan Titus Brandsma. En dan nog het waar. Joenen vannacht is het helder waar, het wordt een graad of 6, 8 en er is kans op mist. Morgen hebben we brotskwaar, de zinnen die skient dan volop, het wordt een graad als jongetje en dan is het haast geen wien. En jongens volgt het Rijn en eerder kans op tonger. En ontzag voor het Frieske Nijs in het kwad. Meer op uw website en op zijn zoeren in een nijjoert. Graag dan.